De Oranjerie in Remun is weer uitverkocht met lui die heel graag willen weten waar Sylvia Ramakers hier een keer gaat opvolgen als buitenkampioen. 7 finalisten zijn er uit de voorrondes gekomen en gaan nu strijden om winnaar te worden van het Groot Limburgs Buitenkampioenschap 2015. Onze eerste kandidaat vanavond, dat is Pierre van Helden. En Pierre van Helden, dat komt uit Melderslo. En Pierre brengt ons de boet. Misdaadverslaggever. Buitenmars voor de misdaadverslaggever. Mag ik me even voorstellen, Jeerke R. de Vries, misdaadverslaggever. Ze vragen mij wel eens soms, waar staat die R voor bij Jeerke R. de Vries? Nou, dat zal ik ook eens zeggen, die staat voor de Vries. En ik heb een neus voor de misdaad. Want ik ruik meteen als een zaakje stinkt. Want laatst zat ik in de sauna. En er kwam er zo'n Romeins madammeke langs me zitten. En ik rook het meteen. Zweetvuut. Gij komt uit Amsterdam. En gij werkt op de Wallen. Hoe jij dat weet, hè? Ik zeg, dat kan ik zien aan uw ogen. Of hem precies te zien onder uw ogen. En je probeerde uw liggende stonden te houden. Hoe jij dat weet, hè? Ja, ik zeg, ik ben misdaadverslaggever Jeerke R. de Vries. Oh, ik soms heb een hoge Piet van Justitie als klant. Ik zeg, aha, de rijdende rechter. En zeg je dan ook, hiermee zullen we het moeten doen? Och, alle mannen winnen bij één ding. En gelukkig heb ik zo'n ding. Ik zeg, maar madammeke, mijn naam is wel de Vries, maar het wordt me hier in de sauna te heet onder de vuut en onder de neut. Ik vertrek. Ik al gezien hebben. De patronen hangen langer als het geweer. Ik zeg, ja, en daar is kloten. Ik ben mee over van de saunabank naar de rechtbank gegaan. Om door andere mensen te zien zwieten. En ik schreef tevens boek over de rechtspraak en de misdaad. Ik heb er al 3 geschreven. En 2 verkocht. Ja, en tegenwoordig is het steeds linker om rechter te zien. En soms hebben de elders zich ook naar Kroom gewerkt om u rechter te maken. En in de uitspraak zien ze soms niet te volgen. Wisten jullie dat 20% van de verkeersongelukken wordt veroorzaakt door chauffeurs met alcohol en drugs in het bloed? Dat wil zeggen dat 80% wordt veroorzaakt door nuchtere chauffeurs. Mijn voorstel haalt die nuchtere chauffeurs van de weg af en de verkeersveiligheid gaat met 400% omhoog. En onze tweede kandidaat vanavond, dat is Har Daniels uit Herkenbos. En Har brengt ons de buurt Jan met de pet. Buitenmars voor Jan met de pet. Jan met de pet moet weer gaan sparen. Maar waarvan, hè? Als ik bij de geldautomaat kom, springt de taalautomaat op Grieks. Vorig weekend ben ik nog gaan pinnen bij de Rabobank. Noppie. Heb ze eindelijk het geld, maar ze nog goed kijken hoe ze het herbrengt.
Het is huilen met de pet op. Pak mijn beurs. Dat is net een. Een ooi. Dan ligt die open doen. Gooi buiken. Vooral als mijn vrouw ze met dit gaat naar stad. Hé, mijn vrouw die kan nog beter geld opmaken dan een bed. En als ik er gaat van zeg, dan zegt ze, Janne, van een kaal kip kunnen ze niks plukken. Ik zeg, nee, maar die kunnen die even goed in de poot doen trekken. En mijn vrouw, dat is net een handgranaat. Ik weet zeker, als ik die de ring gaf, voets, ben ik mijn hoes kwijt. Nee, Jan met de pet heeft niks meer te piezewieten. Steeds meer nemen ze ons af. Eerst de negerzoenen. Toen de blanke vla, de Afrikaantjes. Nu stonden de zigeunersaus en de hamburgers weer ter discussie. Om nog maar te zwiegen over de zwarte doos. En ik garandeer u, eerstdaags tekenen de diabetici bezwaar aan tegen het sokkerfeest. Dan zijn we verdig. Nee, de gewone man moet blij zijn met wat overblief. Ik was van de zomer met de vrouw nog op zo'n cruiseschip. Allemaal die Amerikanen kregen netjes een reddingsvest. Wat kregen mijn vrouw en ik? Het anker. Kijk, en ik ben best wel get gewend, hoor. Ik kom uit een heel normaal gezin. We woonden in een rieke soes, 12 onder 1 kap. 14 kinderen, 13 meisjes en de jong. Ja, en onze pap, Hans, die waren al eens getrouwd geweest. Daarom noemde Veer hem tweede Hans. Zo, we gaan verder met onze derde kandidaat. En dat is Frank Vrome en de moet Put Schinne. En Frank, de brengt ons debuut. Een passie. Ja, ik zie nog wel kijken. Wat een verschijning, hè. Ja, ik ben niet echt, hè. Ik ben maar een schijnheilige. Je krijgt dan niet goed toe tegelen. Ja, ik ben op audiëntie geweest voor de passie spelen. Of geloof je me niet? Maar mijn godsik, wat een leidensweg om door te komen. Wie bekend staan wordt, sloeg met de wagen een steil af. Ja, ik wist al direct wat er aan de hand was, hè. Ik geef 12 aanhangers. Ja, pas op, ik heb een richtige wagen van het volk, hè. Een Volkswagen. Een Volkswagen Tsunami. Ja, dat is net een slag groter als de Golf, hè. Ja, en ik ging me gans goed voorbereiden op die audiëntie. Ik ging me gans ingesmeerd met uierzalf. Ja, ik ging voor de rol van de gezalfde. Maar de regisseur had dat niet gezien. De zag direct, bist ik Lazarus? Dus ik zie niet goed alsof ik gezopen heb. En hij zit er, de zuster Roede, alsof ze te dood is opgestangen. En ik was nog wat speciaal voor de regisseur naar Barcelona gegaan. Naar het voetbalstadion. Daar in de fanshop een jasje gekocht. Sting Messi achterop. Ja, want ik heb nog duidelijk een advertentie gelezen. Wij zoeken de nieuwe Messi-jas. Ja, maar zegt de regisseur, wie komt zo hier terecht? Zeg, onze vader heeft mij gestuurd. Ja, pas op, onze vader. Ik heb eigenlijk 2 vaders. Ja, Jo en Zef.
En wie toen op eerste kerstdag geboren wordt, toen zag je ook nog tegen Zef. We noemen hem naar je zus. Chris dus. Komt de regisseur aanzitten met zijn groot kruis van 1,5 meter, zus. Moet ik toch zo'n berg mee opslepen? Ik denk, dat moest ze niet te zwaar aan tillen. Toen vroeg de regisseur nog, denk je dat ze er gans met boven komt? Ik denk het wel. Maar pin mich niet erop vast. Zo, we gaan verder met onze vierde kandidaat vanavond. En dat is Huub Stassen en de Kaboet Voerendaal. En Huub, dat brengt ons de buurt, de Tiroler. Oh, ik ben gek van Tirol. Ik ga al 80 jaar met de bus naar Mijn Tirol. Ja, je hoort het goed, hè. Mijn Tirol, mijn tweede heimat. 14 dagen, all inclusive. Inclusief 2 overnachtingen. En voordat ik de bergen ga, laat ik me maar medisch checken in de privaatkliniek van professor Dr. Olly Heunes. Dan kan ik hem zwaar betalen. Dat wordt een tip van een zekere Piet van P. uit Remung. Zegt Olly Hubert, zette de check had uitgewezen, ze moesten een nieuwe heupen. Ik zeg, een nieuwe heup, ik heb nog geen geld voor een nieuwe winterbank. Ik zeg, Olly, hoe erg is het eigenlijk met die heup van mij? Je zet de code rood. Ik zeg, code rood. Ja, zette mensen een hond was geweest, zou voor die rustig laten inslopen. En na een dag of 3 komen we dan aan op mijn vakantieadres, Sankt Johan in Tirol. Al 80 jaar op dezelfde bouwenhoofd. Gasthoofd zo al te zo. Immer vrij. Ja, de zet is er van afgevallen. Bij Jozef en Hannelore geboren immer zwanger. Oh, die Hannelore die had immer zo'n dirndlkleed aan. Hè. Ook een kind, het was zo'n kleed wat ik immer aankijk. En daar overheen nog een scherm met de tekst. En daar overheen nog een scherm met de tekst. Wir sind Spitze. Ja, die Hannelore die deed alles om aan geld te komen. Dat is een echte zakenvrouw, hè. Smorgensgasten, smiddensgasten, 's avonds weer gasten. Manslu, om te relaxen. Dat leep gesmeerd. Ja, het vorig jaar zo druk is mijn vrouw daar moeten invallen. Oh, wonderbaar uit Tirol, de berg, de keu met van die grote milka, originaal milka-udderen. De schnaps, het eten. Ja, ik ben al 80 jaar vaste gast in restauranten bevroren schnitzel. Ik kom daar binnen, 1 man in de ganse tent. En dan nog een van over de peul. Zo'n wereldmeester. Ik zeg, Herr Wirt, wat is het hier rustig? Ja, zitten wat mensen stikken, dus eten ze niet. Daar kiest de schnitzels, zo groot wie deurmatten. 4,95. Ja, daar kiest ze nog een knie voor gedik. Hij met een trouwe wandelkameraad, al 80 jaar. 1972, Sankt Johan in Tirol. 1973, Sankt Johan in Tirol. 1974, Sankt Johan in Tirol. 1975 ben ik in Turkije geweest. En we gaan weer met onze volgende kandidaat nummer 5. En dat is Maurice Timmermans en de Kunvoet Kelpe Oler. En Maurice de Brugge is de buurt, maar voor de rest is alles goed.
streeg er een van de fiets af. Ik zeg, man, wat een geluk dat ik de hier ben aangereden voor het huis van dokter Berger. Kerel, zegt er. Ik ben dokter Berger. Maar kom jij maar eens mee naar binnen. Wat heb jij op de lever? Ik zeg, nou, aan de lever is niks mis met. Ik zeg, maar ik heb al weken last van blaasontsteking. Oh, als ik naar de wc ben geweest, ik heb het gevoel of dat ik op een bos brandnetelen ben gaan zitten. Branje, pitsen, pien, pitspien. Ik moet er binnenmonds van spieën. Tja, zegt dokter Berger, dat is even slikken. Ja, maar toen zegt Linda, zeg, zegt het, nu dat ze toch zo aan het sukkelen best hè, kan ze zich eigenlijk ook net zo goed laten steriliseren. Niet? Ik zeg, maar dan moest toe al met. Ja, loeser, ik ben voor de duivel niet bang, maar stel ik voor, zeg. Stel ik voor, zeg, dat ik het overkomt. Stel ik voor dat ze een bekende tegenkomt. Harry van den Bekker bijvoorbeeld. Ja, binnen 5 minuten weet je het ganse dorp hè. Marieske zit je op zwart soort. Marieske, Daarom zijn we vol gooien moed naar Heilige gereden. Daar kennen ze mij niet. Maar in de wachtkamer, alle geluk, nemen stemmig kindje. Kunt de verpleegster mij gewoon nog gauw genoeg holen? Marieske? Ik zeg, aha, Carla. De vrouw van Harry van den Bekker. Vindt ze daar als ik erbij ben? Ik zeg, nou, als ze er niet te veel kaal van... Nee, zegt het. Ik heb beroepsgeheim. Maar ik heb Harry voor alle zekerheid gebeld. Hij moet het niet tegen iedereen vertellen, hè. Zo, en we gaan verder met onze 6e kandidaat. En dat is Henry van Genegen uit Zwartbroek. En Henry, de brengt ons te boet, de voetbalveteraan. Oh, wat een wedstrijd. Niet in de buurt van de bal geweest. Maar hem toch goed geraakt. Dat veteranenvoetbal, dat slurpt je energie. Officieel duurt een wedstrijd maar 2 keer 34 minuten. Maar met die derde helft ben ik een hele zondag met kwijt. Wat een kapotmakerie. Maar sporten is gezond. Ook al zei mijn dokter weer van niet. Want ik was zo op cholesterolcontrole. Dus de APK-keuring voor veteranen. Vroeg zijn dokter, sport u? Ik zeg, joh, ik voetbal. Drinkt u alcohol? Ik zeg, gelijk naar de wedstrijd. Eet u frikadellen? Ik zeg, gelijk naar de wedstrijd. Rookt u? Laat me raden, zeker. Gelijk naar de wedstrijd. Ik zeg, nee, paf, er een rust al verschil in je. Ja, maar zegt er dat sporten heeft voor u helemaal geen zin. U kunt veel beter gelijk de kantine ingaan. Ik zeg, kunt u mij dat op papier zetten? Voor mijn vrouw Mia? Nee, maar eenmaal in een keer 10.
Daar komen mijn kwaliteiten pas echt naar boven. Ik ben gruwelijk snel op de eerste meter beer. Zeer balvast als die bitterballen langskomen. En een uithoudingsvermogen man. Als Mia, die zei tegen als ik zo zonnig s'avonds zo net voor studiosport binnenval. Je de wedstrijd de hele dag gedoord. Ik zeg, Mia, heb je enig idee wie spannend het was? Zo, en onze zevende kandidaat vanavond, dat is Fernaus en de Gemoed Lin. En Fer brengt ons te buurt de Pizza-courier. Lavado stasera, così tante libre che parlo fluentemente italiano domani. Capito? Ik zou net op de scooter onderweg zien naartoe, dan even op Facebook en Twitter, WhatsAppen. Ja, wat rie je dat mogen onder het bellen in meer. Wij moeten bij onze auto bieden met mijn pizza's van de weg afgereden. Ja, de meeste ongelukken in het verkeer die gebeuren als mannen hebben gezopen. Ja, want dan moeten de vrouwen rijden. Ja, wat mijn schuine overbuurvrouw zien schoonmoeder, die is nu voor de 4e keer getrouwd. En doet haar eerste huwelijk, heeft hij een dochter en die wordt nu samen met de Fabrizio. En dem zijn achterbuurvrouw, die is kapster en haar broer, dat is een warme bekker, maar dat weet er nog niet. Nee, want dem zijn vrouw, die poetst 7 dagen in de week. En 7 dagen in de week poetst hij. En haar bazin die heeft nu een nieuwe kok in de keuken. En dem zijn vader, zijn broer, die heeft in Italië een Michelin-sterrenrestaurant. En die is nu gevrouwd met mijn overbuurvrouw zijn schoonmoeder. Ja, en die Italiaan zijn de beste vriend, is mijn de baas. Ja, en pizza-courier, dat ben ik geworden wie mijn de baas. En mijn vroeg best toen wel eens in Milaan geweest. Ik zeg, ja, er wonen alleen ex-profvoetballers en prostituees. Ja, zegt er, mijn vrouw die komt uit Milaan. Ik zeg, o jee, en wie lang heeft die dan gevoetbald? Ja. Ja, en dan wil ze werkeloos, hè, door die sollicitatieplicht. Toen zit ze de ganse dag achter de computer. Ik woon in een mooie titel, 8 kilo bijgekomen. Hè. Ja, men moet tegenwoordig op internet steeds meer cookies accepteren. Hè. Ik ben zelfs nog op gesprek geweest als buschauffeur. Vroeg de directeur van Veolia, heb je rijervaring? Ik zeg, nee, die hebben mij 12 jaar geleden het rijbewijs afgenomen. Dus zit er geen rijbewijs, geen ervaring. Waarom ben jij eigenlijk op gesprek gekomen? Ja, ik zeg, ik wil alleen even komen zeggen dat ze op mij niet hoogst te rekenen. Ik denk, toen ga eens voor zichzelf beginnen, hè, als ZZ Pizza-courier. Ingeschreven bij de Kamer van Koophandelen. Zit de medewerker, ben je al eens met justitie in aanraking geweest? Ik zeg, nee. Ik wist ook helemaal niet dat dat nodig was. Ja, die ga je dan voor te proberen in de pizza metgenomen. Dan zegt er, die is wel erg klein. Ja, ik zeg, dat weet ik. Ja, zegt er, die is ook erg taai. Ja, ik zeg, dan ben maar blij dat er zo klein is. Er wordt hartstikke fijn publiek op het wordt schitterend gedaan. En nu weer overgaan tot het laatste en het belangrijkste moment. Dat is de uitslag van deze avond. Op de eerste plaats en kampioen van Limburg met 84 punten is geworden Huub Stassen uit Voerendaal.